Yo, dames en heren, leuk dat je kijkt naar een gloednieuwe video. Sinds woensdag 19 april 2023 is de ICNG in de reizigersdienst ingetreden. Daar ga ik een video over maken. Kijk je mee? Want dit gaat echt een hele zieke video worden. YouTube pimpim. Wij verlaten station Rotterdam Centraal. We are departing from Rotterdam Main Railroad Station. We verlaten Rotterdam Hauptbahnhof. Beste reizigers, een hele goede avond. Het is nummer 942 en ik heet u hartelijk welkom op onze reis direct. Via Schiphol Airport naar onze eindbestemming Amsterdam Centraal. Uit de rekening weer een toeslagkaartje voor deze bedrijf op dit is. Dus Rotterdam Centraal en Schiphol Airport. This is 1942 and welcome aboard the city's direct service to Schiphol Airport towards a final call for Schiphol Central Station. Please notice that the direct supplement is required for this train between Rotterdam Central Station and Schiphol International Airport. We hope this talks to you. Wish you a pleasant journey. En de rest is geschiedenis. Yo, dames en heren, ik ben nu maar ergens anders gaan zitten. Want er zaten wat mensen die hebben last van mijn geluid. Dus ik zit hier. Ik zit hier. In de ICNG. Op de HSL. Met 200 km per uur. Ja, ja. Ik lieg niet. 200 kilometer per uur. Kun je nagaan. En dit is real time, hè? Geen timelapse. 200 kilometer per uur. En
nu rijden we langzamer dan 200 km per uur. Ik kan de reden niet helaas niet achterhalen. Maar ik zal even door de trein heen lopen. Oh ja, deze trein heeft trouwens... Wacht even. Stopcontacten en USB-poorten. Reisinformatieschermen. Reisinformatieschermen. LED-verlichting. Een koolmonoxide-melder mocht iemand stiekem gaan roken. Doe je snel gepakt, kan ik je zeggen. Plastic. Gescheiden afvaldeuren, brede deuren. Dit is de tweede klas. In de tweede klas heb je klaptafeltjes voor werken met een laptop. Daaronder heb je stopcontacten en USB-poorten. Kun je laptop of telefoon mee opladen. Deur open. En dit, dames en heren, ja, ik loop in een rok buiten. Dit is de balzaal. Je kunt toileteren. En een baby kun je hier verschonen. Kun je handen wassen. Nou, je moet toevallig niet, dus ik kan het niet uitgebreid testen. Maar als je nodig moet... Dan kun je het hier proberen. Deur sluiten. Deur is gesloten. Zie je, dames en heren? Stopcontacten en USB-poorten. Loungebank, rijdt echt nieuw. Spitsplinten, nieuwe trein. Als je een frisse... Als je een enorme teug ademhaalt, dan ruikt hij ook echt nieuw. We gaan even lopen door de trein. Hold on een momentje. Yo, dames en heren, de deur is defect, kapot, dus ik kan niet door de trein heen lopen. Maar ik ga niet de ASL filmen, want ik vind dat irrelevant. Maar als we op Schiphol Airport aankomen, dan zal ik even een stukje vooruit lopen. Dan zal ik de rest van de trein even laten zien. Want dit is echt een insane trein. Dat wil je echt niet geloven. Hier ga ik straks in de toekomst heel vaak van gebruik van maken. Hoop ik, denk ik, wil ik, moet ik, tot op zekere hoogte. En zodoende. Dus dit is echt een hele zieke trein en... Schiphol Airport. We wisselen nu van bovenlijnspanning van 25 café naar 1500. Dus daarom rijden we nu wat langzamer, zoals je ziet. Zie je? Rijden we wat langzamer. En ik ga op Schiphol Airport eventjes de rest van de trein laten zien. Ik heb mezelf even gestationeerd, tijdelijk. Niet heel lang, maar gewoon lang genoeg om even. Tot de Schiphol Airport aan te komen en zoals je ziet laat hij nu mijn telefoon op. De comforttest, dat mag natuurlijk niet ontbreken. Hoe zit hij? Nou, ik zit recht op de stoel, in de stoel. Ik weet niet hoe je het correct moet zeggen, maar ik zit rechtop in de stoel en het zit echt uitermate comfortabel. Je kan hier zo... Max, ik kan zo gemakkelijk 8 uur in zitten. Als ik van hier naar Engelo met deze trein zou kunnen reizen, dan zou dat prima kunnen. Echt, als zij vergeten een 38. Zo comfortabel zit hij eigenlijk. Een 38. Dus ja. Dus dat is de comfort voor de trein. En nu gaan we filmen hoe hij
deaccelereert of hoe hij stilstaat. Hij trekt echt op en remt af als een metro. En hij noemt hem gek genoeg de Wesp. Maar ik noem hem eerder metro van NS. En nu staan we op Schiphol Airport, dames en heren. Schiphol Airport. En dat is een DDZ naar Amersfoort Schothorst. Here we are departing from Schiphol Airport. Hier vertrekken we vanaf station Schiphol Airport. Hier verlaten we Schiphol Airport, luchthaven. Schiphol Airport. Yo, dames en heren, over enkele ogenblikken arriveren wij in de hoofdstad Amsterdam Centraal. Daar ga ik ook eventjes wat filmen, eventjes naar de exit, naar de uitgang. Want dan hoop ik dat ik met dezelfde ICNG ook weer terug naar Rotterdam kan. Dus. Dit is echt een metro, joh. Ik zweer het, het is echt een metro. Sta maar stil, NS. Uitschuif treden, dames en heren. We zijn er in de hoofdstad. De metro van NS. Yes. Ineens op Amsterdam Centraal, in de hoofdstad, op de hoofdstad. Ja, en nou ga ik kijken waar de ICNG verblijft en of die überhaupt terugkomt. En dan ga ik ASAP terug naar de Maasstad.
Keizerswaard. Halte van Blommesteinweg. U kunt hier overstappen op de bus. Blommesteinweg. Yo, dames en heren, ik ben thuisgekomen. Ik maak er een einde aan deze video. Vond jij deze video een leuke video? Doe dan een duimpje omhoog. Wil je niks meer van me missen? Abonneer dan hier beneden. Wil jij push-notificaties ontvangen wanneer ik een nieuwe video upload? Dat kan. Druk dan op het belletje. Dames en heren, beste reizigers, beste mensen, Adam en Eva, christenen, joden, moslims, homo sapiens in zijn algemeen, in zijn geheel. Ik sluit de video af. Ik neem afscheid. Tot in de toekomst.